welkom bij de derde en laatste aflevering van Event of Effent. Mijn sidekick is deze keer wethouder van Economie, Toerisme, Wonen, Horeca en Evenementen. Meneer Marcel Wilmsen, welkom. Dankjewel, Merel. Ja, hartstikke leuk om hier bij jullie te zijn. Leuk om te doen. Ik las net uw takenpakket voor. Dat is wel een pretpakket, geloof ik. Vind je dat? Nou ja, een prettig pakket. Er hoort trouwens ook nog ruimtelijke ordening en stedelijke ontwikkeling bij een geleerd woord. Gaat over bouwen. Dus alles wat gebouwd wordt in Oosterhout mag ik iets van vinden. Ja, in economie heel belangrijk. Bouwen, wonen. En bij economie hoort ook detailhandel en horeca en evenementen. En vergeet vooral monumenten niet. De kerken, de kloosters. Dus hoort er allemaal bij. Ik vind een prettig pakket. Leuk om te doen. U bent wethouder en volgens mij was u niet de eerste in uw familie. Klopt dat? Ja, dat klopt. Mijn vader is 20 jaar wethouder geweest in deze mooie gemeente. Van 1968 tot 1988. Dus ik was 6 toen hij begon en 26 toen hij klaar was. Wat is er dan zo leuk aan de politiek? Omdat in de politiek, ja, daar gebeurt eigenlijk alles. Er wordt van alles besloten wat we met elkaar gaan doen. In de politiek gebeurt het gewoon. En dat vind ik wel leuk om goed om daarbij te mogen zijn in de eerste lijn. Oké. Vanavond kunnen dus de kijkers ook reageren op twee stellingen. De eerste stelling is, voor opleidingen en werk zullen jongeren wegtrekken uit Oosterhout. Wilt u de tweede stelling voorlezen? Jawel. Ik mag nog niet reageren op de eerste. Nee. De tweede stelling. Winkels verdwijnen, maar winkels komen ook. Het centrum wordt er niet leuker op. U krijgt natuurlijk ook nog kans om op de stellingen te reageren. Mooi. Maar eerst is het aan de kijkers. We hebben vanavond ook DJ's en Nederlands kampioen dansen, tv-makers, zangeressen in ons programma. De eerste is de scholier van het Oebert, die al indruk maakt bij de Gouden Trot en de Talentband. Jullie aandacht voor Koen van den Broek. Daan van den Broek, ja, daar is hij. Hallo, ik ben Daan en ik ga Icy Fire doen van Ed Sheeran. Ik hoop dat je genieten. Oh, miss the eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's souls. And shoot the sky he filled with fire and smoke. Keep watching over your insides. If this is the end, in fire, then we should open together, raise a glass of wine. The flames burn open the mountainside. If we should die tonight, then we should all die together. Watch the flames climb high. Oh, for the last time, calling out Father. Oh, prepare as we will. Watch the flames burn over the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire. You remember me.
watch the flames burn open the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire blowing souls. I see fire, fire down in the breeze. And how did you remember me? And if the night is burning, I will cover my eyes. For if the dark returns, then my brothers will die. And if the sky is falling down, it crashed into this lonely town. And with that shadow upon the ground, I hear my people screaming out. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollowing stones. I see fire, fire blood in the breeze. Now I see fire. Oh, you know I saw a city burn. Ik hoop dat u een beetje leuk vond. Hallo, ik ben Tim. En de eerste vragen en stellingen zijn binnen. We zijn benieuwd naar jullie reacties op onze stellingen. En praten al over met de wethouder, meneer Willems. Dag Tim. Hoe is nu de werkeloosheid onder jongeren? Onder jongeren gelukkig een stuk beter dan onder ouderen. En dan noem ik ouderen even 50-plussers. Gelukkig worden jongeren sneller aangenomen. En zien we dat de werkloosheid onder de jeugd aan het dalen is. Maar natuurlijk hebben we een crisis meegemaakt. Dus hij is nog veel te hoog. En hebben we daar nog heel veel mee te doen. Maar hij is lager dan bij de ouderen. Oké. En is er voldoende toekomst voor jongeren in Oosterhout? Goh. Natuurlijk is dat is een voldoende toekomst. Ja, voor een studie, als je mbo, hbo gaat doen, dan moet je naar buiten Oosterhout. Maar in de buurt van Oosterhout hebben we natuurlijk meer dan voldoende studierichtingen. Onder andere in Breda. Maar als je dan klaar bent met je studie, moet je gewoon terugkomen naar Oosterhout. Want gelukkig is er heel veel werkgelegenheid in Oosterhout. Geef ons een advies. Waar kunnen wij het beste voor gaan leren als we later werk willen hebben? Techniek. Dan heb ik echt maar één advies, dat is techniek. Ik kom bij heel veel bedrijven in Oosterhout. Die zeggen allemaal, meneer Willemsen, we komen heel moeilijk aan technisch geschoold personeel. En welke studierichting raadt u af? Communicatie. Die hebben meer dan genoeg communicatieadviseurs. En communiceren moeten we ook gewoon vooral zelf doen. Oosterhout heeft geen mbo-opleiding. Er wordt wel eens gesproken over een mbo-logistiek. Wat is dat en hoe groot is de kans dat die er komt? Ja, mbo is middelbare beroepsopleiding. Logistieke sector is transport onder andere. Daar hebben we heel veel banen in de toekomst. In de komende 5 jaar komen er in Nederland al 50.000 banen in de transport en logistiek. We hebben hier heel mooie verkeersscholen. Ik mag geen reclame maken, maar we hebben ze in Oosterhout. Die houden zich al veel bezig met die opleidingen. En het zou heel mooi zijn als we daar een officiële mbo-opleiding van zouden kunnen maken. Naast de bedrijven die direct ook stageplaats kunnen bieden. Want die hebben we gelukkig een heleboel. Oké. Dankjewel, Tim. Goeie vraag, Tim. Maar ik denk dat het nu toch weer tijd wordt voor muziek. Zo lekker op de vrijdagavond allemaal bij elkaar. En is deze artiest ook weer bijzonder? We hebben alleen maar bijzondere artiesten in Oosterhout. En we gaan kijken en luisteren naar 1000 Miles. Gezongen door Tseide Krekelberg.
Making my way downtown, walking fast, faces passing my homebound. Stare at guys we have, just making a way through the crowd. And I need you, and I miss you, and now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass me by? 'Cause you know I walk 1,000 miles if I can just see you tonight. There's always times like this when I think of you and I wonder if you ever think of me. And everything's so wrong and I don't belong, living in your precious memories. 'Cause I need you, and I miss you, and now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass me by? Oh, 'cause you know I walk 1,000 miles if I can just see you tonight. And I don't wanna let you know I've gone down in your memory. I don't wanna let you go. I go. Making my way downtown, walking fast, faces passing my homebound. Stare blankly half, just making a way through the crowd. And I still need you, and I still miss you, and now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass us by? 'Cause you know I walk 1,000 miles if I can just see you. If I could fall into the sky, do you think time would pass me by? 'Cause you know I walk 1,000 miles if I can just see you. If I can just hold you tonight. Bij mij staan de twee bekendste DJ's onder hun naam Double SB. Hoe komen jullie aan die naam? Ik heet Sven Broekhoven en dat is mijn S en mijn B. En hij heet Sieve van mijn Begelaar en dat is ook een S en een B. En daarom heb ik dit opgeschreven. Hoe lang bestaan jullie al? Anderhalf jaar. Hoe noemen jullie de muziek die jullie draaien? We draaien eigenlijk van alles, maar het staat bekend om de naam EDM, Electro Dance Music, waaronder Big Room, Electro House, eigenlijk van alles wel. Oké. Nederland heeft veel beroemde DJ's, Tiësto, Hardwell, Afrojack. Wie is jullie favoriet? Hardwell. Nou doen jullie mee aan DJ Clash, wat kunnen jullie daarmee winnen? Dat is een wedstrijd voor Dance to Breda.
bestaat uit de voorrondes met Lijken, waar we nu nog in zitten. De top 3 mag door met 1 wildcard. De finale is in de MES. En de eerste winnaar daarvan mag draaien op Dance Tour Breda voor zo'n 25.000 tot 30.000 man. En de eerste en tweede mogen door naar de landelijke remixfinales, waar je studio workshops van bekende DJ's krijgt. En als je dat wint, krijg je een platencontract en een tour in Curaçao. Nou, mooi. Nou wensen wij alle deelnemers succes, maar stel je voor dat wij toch op jullie willen stemmen. Hoe kan dat? Dan moet je naar dancetourdjclash.nl gaan. Daar kan je op Breda klikken en dan staat er Double SB, daar moet je op klikken en dan kan je liken. Oké, we gaan jullie volgen. En jullie optreden is ook nog bij Bungle in the Jungle, het eindfeest van het event. Bedankt jongens. Dankjewel. We hebben op aanvraag Reset voor een interview naar onze studio wil komen. En het laatste nieuws is van een dat ze na een repetitie op de fiets springen en hier komen. We laten alvast een filmpje zien. Go crazy to this. I'm gonna get together, go crazy to this. Go crazy to this. Go crazy to this. Go crazy to this. Some of them get together, go crazy and throw that back. Throw that back. Don't be scared, but throw that back. This right here is cleaner than a hyper-100 act. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here. Toekomst voor de winkels? Jazeker Tim, is er toekomst voor de winkels, maar waarschijnlijk wel voor minder winkels. In de stad moet wat te beleven zijn en dan komen de mensen naar de stad en dan komen de mensen naar de winkels. Er moet horeca zijn, er moeten evenementen zijn en natuurlijk moeten er ook winkels blijven. De Tienerpartij stelde een jaar geleden voor dat H&M naar Oosterhout komt en dat gebeurt nu ook. Maar tieners willen wel meer trendy merkenwinkels. Gaat het ook lukken? Ja, jullie eerste wens is verhoord inderdaad. H&M komt en ik ben ervan overtuigd dat achter H&M
een aantal andere winkels zullen komen. Ik noem bijvoorbeeld de Zara. Maar ik weet niet of Nike Store bijvoorbeeld komt. Maar Primark komt niet naar Oosterhout. Die gaat dan naar Breda. En dan is Oosterhout er dichtbij. Maar er komen ook nog leuke andere winkels bij. Dat weet ik zeker. Oké. Okay. We hebben gelezen dat de gemeente het aantal winkelstraten in centrum wil inperken. Waarom is dat? Ja, we krijgen minder winkels en je moet winkels wel bij elkaar houden. Als alle winkels verspreid zijn, is het gewoon niet leuk winkelen. Dus we zorgen ervoor dat we een kernwinkelgebied hebben waar alle winkels bij elkaar zitten, alle leuke winkels. En daar doen we het dan mee. En dat is ook leuk. Zou er niet meer street art kunnen komen om de boel wat mooier te maken? Ja, we moeten natuurlijk altijd blijven kijken naar de gezelligheid van de stad. We zullen het groen moeten houden, de parken moeten mooi blijven. We moeten dichtbij kunnen parkeren. Dus het moet vooral heel leuk blijven. Het moet een bruisende binnenstad zijn. En street art hoort daarbij. Want als er winkels leeg komen te staan, dan kun je veel meer doen dan dat er nu gebeurt. Vandaag was bijvoorbeeld het Monsieur Frenke College met een project met afval. Daar hebben ze hele leuke dingen laten zien. Die staan nu tentoongesteld in het winkelcentrum. Dat zijn leuke dingen. Die kant moeten we ook echt met elkaar op. Oké, dank u wel. Graag gedaan. De vorige keer hadden we veel vrouwelijke artiesten. Vandaag hebben we ook talentvolle jongens, zoals Noah Timmermans. Ik ben Noah Timmermans en ik ga Nothing van The Script zingen. Am I better off dead? Am I better off a quitter? They say I'm better off now than I ever was with her. Take me to my local down the street. I'm smiling but I'm dying, trying not to track my feet. They say a few drinks will help me to forget her, but after one too many, I know that I'm never. Only they can see where this is gonna end. But say think I'm crazy, but to me it's perfect sense. And my mates are all dead, trying to calm me down, cause I'm calling your name all over town. I'm swearing if I go there now, I can change my mind, turn it all around. I know that I was drunk, but I say the words. I should listen this time, even though they stretch. So tell me how to confess to me. But all I have is nothing. So I'll stumble there along the railings and the fences. I know with her face to face that she'll come to her senses. If the drunk says I said hits me to her door, if she sees how much I hurt her, she'll take me back for sure. Girl, dad, try to calm me down, cause I'm shouting your name all over town. I'm swearing if I go there now, I can change your mind, turn it all around. I know that I was drunk, but I say the words. I should listen this time, if I know this word. So, that I know that I can press the word. Standing up with all I heard was nothing. She said nothing. I wanted words, but all I heard was nothing. Nothing, yeah. I got nothing. Oh, I wanted words, but all I heard was nothing. Oh, sometimes love's intoxicated. You're coming down your hand. When you realize there's no one waiting. Am I better off dead? Am I better off a quitter? They say I'm better off now. Am
And my mates are all dead trying to calm me down, cause I'm shouting your name all over town. I'm swearing if I go there now, I could change my mind, turn it all around. I know that I was drunk, but I say the worst. You should listen this time, you can notice that's right. Got a number and confess to her. Soon enough, but all I heard was nothing. She said nothing. Oh, I wanted worse, but all I heard was nothing. Nothing. I got nothing. Oh, I wanted worse, but all I heard was nothing. Thank you. Meneer Willemsen, voordat ik u nog wat reacties voorleg, wil ik het met u hebben over solliciteren. Hoe kun je tegenwoordig het beste solliciteren? Een brief sturen, zelf een advertentie zetten, bellen, langskomen of wachten op een vacature? Ja, Tim. Heb je geluid? Jawel, ik heb wel geluid. Ja, Tim, maak vooral ook gebruik van social media. Maak gebruik van Facebook, Twitter, LinkedIn is een heel belangrijk iets. En heb vrienden. Netwerken heet daar met een geleerd woord. Relaties. Laat jezelf zien en wacht niet op een vacature, want dan ben je vaak al te laat. Maar ben aanwezig. Maar social media, nooit vergeten. Uit onderzoek blijkt dat werkgevers veel letten op uiterlijk. Hoe knapper, hoe meer kans. Gaat dat bij de gemeente ook zo? Nou ja, kijk even naar mij. Ben ik knap? Nee. Maar ik ben er wel gekomen. Nou ja, al gekomen. Ik ben wethouder dan. Nee, knap niet. Maar je moet wel vooral spontaan zijn. Je moet leuk zijn. Je moet actief zijn. Zorg er vooral voor, Tim, dat je iets doet naast je studie. Naast het leren wat je doet. Presenteer een programma bijvoorbeeld. Ben spontaan. Doe vooral iets naast je studie. Dat is een belangrijk wapen om ergens aan de baan te komen. En als gemeente letten we er vooral op dat mensen met mensen om kunnen gaan. Oké. Welke dingen moet een sollicitant doen om een goede indruk op u te maken? Zoals ik al zei, je moet spontaan zijn. Je moet met mensen om kunnen gaan. Je moet gebruik maken van social media. Je moet gewoon jezelf zijn. En dan heb je al een hele hoop gewonnen. Maar je moet natuurlijk wel diploma's halen. Dat wel. Ja. Waar knapt u juist op af bij sollicitanten? Mensen die gemaakt doen, mensen die een rol spelen, mensen die niet zichzelf zijn, daar prik je zo doorheen. Ben gewoon jezelf, dat is mijn belangrijkste advies. Gaat u bij sollicitanten ook naar wat ze op Facebook, Instagram en Twitter zetten? Ja, zoals ik al zei, maak gebruik van social media. Want social media, dat laat natuurlijk heel veel zien hoe mensen zijn. Dus doe geen rare dingen op Facebook, want toekomstige werkgevers, die zien het. Ben daar voorzichtig mee, ook met Twitter. Maar maak ook gebruik van LinkedIn, wat een zakelijk medium is. Daar kijken werkgevers ook naar. Dus maak daar vooral ook gebruik van. Dus het antwoord is ja. Oké, bedankt voor de sollicitatietips. Dan een aantal binnengekomen meningen. Waar ik een korte reactie op vraag. Een vaste baan zit er niet meer in. De jongeren van nu gaan in de toekomst van een baantje naar baantje. En zullen zich een leven lang moeten bijscholen. Ja, een leven lang leren, dat is zo. Je moet blijven studeren. En inderdaad, een baan voor het leven zoals vroeger, het is niet meer. Maar dan moet je denk ik ook niet willen, want het is ook niet leuk om heel je leven dezelfde baan te hebben. Het is juist leuk om verschillende baantjes te krijgen. Maar dan moet je ook leren, dan moet je voor werken. Dus ja, van baan naar baan, ik zie het niet als negatief, maar pak het op als een kans. De gemeente moet zelf meer banen en stages maken in het toerisme, de sport, het groen onderhoud en ga zomaar door. Ja, we hebben natuurlijk als gemeente ook wel wat baantjes te vergeven. Maar wat we vooral ook moeten doen is jullie, leerlingen, aan stageplaatsen helpen. Dat je als vrij snel weet wat het inhoudt, wat werken is. He, dat je op tijd je bed uit moet om te gaan werken. Dat je je laat begeleiden door mensen die ervaring hebben. Dus ik vind inderdaad, wat je stelling betreft, de gemeente heeft daar een belangrijke taak in. Maar ook jullie scholen, dus we zullen echt met elkaar samen moeten werken om jullie aan een baantje te helpen. Idee. Verhuur een van de lage winkelpanden maandelijks
aan steeds weer een andere jonge starter die zijn product bekend wil maken. Ja, alleen één ding. Ik ben het eens, want lege winkelpanden is helemaal niks, daar moeten we iets mee doen. Alleen de gemeente is geen eigenaar van de winkelpanden. Dat zijn vaak particulieren, dat zijn vaak vastgoedeigenaren zoals dat heet. Maar de gemeente kan natuurlijk wel gesprekken openen met die vastgoedeigenaren om ze te bewegen om dat te doen. Zoals bijvoorbeeld deze week is gebeurd, nogmaals met het Frenkencollege, waar schitterend project plaatsvond in winkelcentrum Arenshof. Zo moeten we met elkaar omgaan. Bedankt. Oké. Okay. Ik heb Tim, ik heb zin in muziek. En de volgende zangeres, die staat alweer te trappelen. Je kent ze ongetwijfeld. Ze heeft namelijk een jazzy stemgeluid en ze zat op het event. Ze zit nu op het Frenkencollege. En de microfoon is voor Evie de Graaf. They say you like candy, well stick with me. I've got some sugar on my sleeve. You like money, place your bets on me. These are dark going crazy. Don't be afraid of the big bad wolf. He's just a sheep underneath those teeth. Don't be afraid of the wicked witch. She ain't no bad, she ain't no bitch. She said, woo, it's a wicked, wicked world. If you feel me, holla, fellas. Show us all the dollar. Little Riding Hood is such a flirt. She got Miss Muffet up under her skirt. Hansel and Gretel never made it home. They got some cooking to do on their own. Somewhere chasing chill. One, a two, a one, two, three, four. Woo! It's a wicked, wicked world. Yeah, woo! It's a wicked world. Oh, oh, Rapunzel, Rapunzel, let down your golden hair. Giddy up on the big white horse, even if your prince ain't there. Beyond my mind, for
but you'll be on my mind al aangekondigd. En jawel, ik sta hier tussen de Nederlandse kampioenen van Reset. Jullie hebben net nog repetitie gehad. Hoe ging het? Het ging best wel goed. Het was hard trainen, want we moesten trainen voor het EK. Welke dans doen jullie? Ja, gewoon een mix van allerlei nummers, zeg maar. Noem eens wat. Street dance. Jullie zijn van de Dansfabriek, meiden. Vertel daar eens wat over. En wie heeft het eigenlijk opgericht? Tamara Snoer heeft het opgericht en het bestaat nu al 5 jaar. En is Tamara streng bij het oefenen? Ja, maar wel wanneer het nodig is. Gewoon rechtvaardig. Streng en rechtvaardig. Maar ze maakt jullie wel Nederlands kampioen. Ja, want ze bedoelt het ook goed. Dus, ja. En Tamara heeft ook op het event gezeten. Dat weet ik nou weer. Hoe lang dansen jullie al samen? 4 jaar. Talisha, jij bent er net nieuw bij. Is het moeilijk of word je goed opgevangen? Nou, het is wel hard trainen, zeg maar, want hun dansen al langer op een hoog niveau, maar ja, het lukt wel. Is het vooral hard trainen, keihard werken, of is het ook gezellig bij de Dansfabriek? Nou, meestal is het ook wel gezellig. We maken tussen de trainingen door ook wel wat grapjes. Maar er zijn ook gewoon momenten wanneer we hard moeten werken. En dan doen we dat ook gewoon. Jullie hebben vaak wedstrijden en zijn Nederlands kampioen. Hoe ging het? Vertel. Ja, best wel goed. We gingen met een bus met alle wedstrijdgroepen. Die waren allemaal eerst geworden. Dus we moeten erbij. Hoeveel punten voorsprong hadden jullie? Ja, ik zou het niet. Veruit de beste. Meneer Wilmsen, zou een MAVO dans, MBO dansschool geen goed idee zijn? Een middelbare beroepsopleiding alleen voor dansen. Nou, dat zijn nou kansen die we in Oosterhout hebben. Want een algemene MBO-opleiding, dat is moeilijk, omdat die al vooral in Breda en Tilburg zitten. Maar alleen specifiek voor dansen, met dit prachtige danstalent in ons midden, ik denk dat dat mogelijk moet zijn. Vinden jullie ook niet? En dan ga je erop zitten? Ja. Mooi. Jullie oefenen druk omdat jullie naar het EK gaan. Waar en wanneer is dat? Dat is 1, 2 en 3 mei. En dat is in Duitsland, Kalkar. Kalkar, oeh ja. Zo gaaf. Geen wonder dat jullie druk zijn met trainen. Dames, ik word nu heel even officieel. Want we gaan jullie eens even goed voorbereiden op dat EK. Ja en, hoe gaan we jullie voorbereiden? Ga maar eens even staan, zoals dat jullie straks ook moeten doen, als jullie Europees kampioen zijn. En hoe ga je dan staan? Hoe ga je staan als je Europees kampioen bent? Laat dat maar eens even zien. Streng in het gelid. En dan, als jullie... Ja, ga maar staan zoals het hoort. Als jullie dan inderdaad zo staan, en dan hoor je uit de microfoon... Ladies and gentlemen, European Champion 2015 from the Netherlands, beautiful place for East Wood. Reset! Luister, luister.
blazen los. Yay! Mooi dan over dans praten is er naar kijken. We hebben een filmpje van onze toekomstige Europese kampioenen. Reset. Wauw. Free code, I can't call. Don't like blunts, don't like moss. And I smoke weed, but not like y'all. Gon' hate, girls gon' date. I bet that my bros relate. Life's a bitch, this I know. So I hope we procreate. So I hope we procreate. Keep them niggas on geek. Biting, biting through Texas. Feed them for his breakfast. Every time I whip it, I be talking so reckless. Dang, said I couldn't get it, try and kick it. Ball main dinner, spent $1,000 on a ticket. Trapping out the band, no money knocking like a wizard. Think there's Benji at the door. Grab the chopper, go and get it. That's a back on leaning. Ain't no rest on evil. Let that Mac all streaming. We cut that crack all streaming. I got the rent on my belt. Talking your eyes on my wrist. Drie keer zijn we te gast geweest bij 24 Music. Wat is dat eigenlijk voor een club? En welke mensen hebben het opgericht? Richard en Peter. Hoe zijn jullie op het idee van 24 Music gekomen? Nou, dat is best leuk. Ik ben Richard. Hier naast me staat Peter. Eigenlijk is het gekomen omdat we een keertje aan de bar zaten. En we hadden het idee dat er te weinig mogelijkheden waren om jong talent een kans te geven. Met een aantal biertjes ging het idee eigenlijk al redelijk snel. En dat is ongeveer 2 jaar geleden. En toen hebben we het een beetje bedacht. En en nu staan we hier. Dus hartstikke leuk. Mooi. Zijn jullie zelf ook muzikanten? Richard die speelt wat op de triangle. En hij zingt wel eens. Ik heb dat ook post gedaan. Ik heb altijd wel in bandjes gespeeld en zo, maar het niveau is wel zo vergelijkbaar tussen mij en Richard. Laat ik daar even op houden. Er zijn hier studio's gebouwd. Is dat met een subsidie gebeurd? Nee. Voel je jou ook niet? Nee, absoluut niet. We hebben eigenlijk alles wat we op dit moment hebben staan hier in de studio zelf gekocht en door middel van sponsoring en door middel van het krijgen van spullen hebben we dit voor elkaar gekregen. Uiteraard zijn we nog natuurlijk wel op zoek naar sponsoren en subsidie. maar dat komt ooit nog wel eens goed, hopelijk. Kijk, dat zien we graag in Oosterhout. Eigen initiatief. Jullie zijn nog maar net van start gegaan. 2 jaar zo ongeveer. Wat zijn de plannen voor dit jaar en de verdere toekomst? Ja, dan zijn er een heleboel.
Voor nu willen we dit beetje bij beetje uitbreiden. Dit soort dingen zijn ook leuk naast de reguliere muziek die we hier altijd hebben. Dus eigenlijk is de intentie om beginnende en jonge, of niet per se jong te zijn trouwens, maar in ieder geval amateurmuzikanten gewoon een kans te geven om voor veel mensen op te treden. En in heel veel kroegen hier in Oosterhout lukt dat niet. En op internet wel. Kijken vaak meer mensen dan het doorgaans in een gemiddelde kroegstaal in Oosterhout. Dus dat idee willen we graag uitbouwen en uitbreiden en kijken waar het schip strandt, hoe ver we komen. Blijven kijken dus. Hartelijk bedankt dat wij dit programma mochten. Hartelijk bedankt dat wij dit programma mochten maken. Bijzonder dank aan de technicus Sander, met wie we zo goed hebben samengewerkt. Applaus.
zijn alweer aan het einde van de derde keer Event of Effort gekomen. Hoe vond u het? Ik vind dit een geweldig initiatief en geef ze vooral een applaus, de initiatiefnemers van dit verhaal. Heel goed. En vooral mee doorgaan, Merel. Nou, wij vonden het gaaf om het te doen. Ik wil namens de tienerpartij alle artiesten bedanken en iedereen die heeft meegewerkt. En we sluiten natuurlijk af met muziek. De zangeres van bijzonder niveau, Vera Hillemans. En nog een mooie vakantie allemaal. My only
which is true.